Hey, goedemiddag dames en heren. Ik ben net in Oostburg aangekomen vanuit de camping Groede. En ik ga dan hier op weg om een beetje te gaan flyen op de markt in Oostburg. Dat is altijd op woensdagmiddag, op woensdag volgens mij. En het is nog tot 4 uur markt, heb ik begrepen. Het is nu 2:30, dus ik heb nog 1,5 uur de tijd om lekker deze flyers even rond te delen. Deze flyer van In Zeeland op vakantie, samengesteld door Ellie Neuviglies. Bedankt Ellie voor deze fantastisch mooie flyer. Dan gaan we natuurlijk ook een beetje deze CD promoten. 100% Zeeland van Geert Vos. Met op nummer 2 In Zeeland op vakantie. Op nummer 1 staat Zeeland. Dat is een nummertje wat nog op een clipje gezet gaat worden. Dus echt, nummer 1 is ook een heel leuk nummertje in Zeeland. Zeeland omringd door het landje van zee en strand. Die gaan we opnemen binnenkort samen met mijn zangeres Belinda Hemela. Maar voor het zover is, gaan we nog even allemaal meezingen jongens. We gaan even in Zeeland op vakantie. Hoppa! Hoppa! In een hotel of een camping. Bij een hotel of camping. Of in een huisje aan de zee. Er valt er wat te beleven. Al ben je wat groter of nog klein. Ja, één ding weet ik echt heel zeker. Op vakantie moet je in Zeeland zijn. Moet maar eens even kijken hier. Oh, allemaal markt. Markt hier in Zeeland zijn. Oh. Allemaal stemmers voor. www.omroepzeeland.nl. De Zeeuwse top 40. Stem op Geert de Vos. In Zeeland op vakantie. Dank u, doei!